Maar liefst 3000 journalisten komen vandaag en morgen naar Nederland. Maar op uit voor wat toeristische trekpleisters in onze provincie zit er waarschijnlijk niet in. I hope I could have some time for doing that because I know that Netherlands is a very beautiful country and these things are very attractive. So I'll try to find time for taking advantage of some free time during my stay. Veruit de meeste journalisten, delegatieleden en regeringsleiders slapen in en rondom Den Haag. Maar sommige staatshoofden hebben juist voor Amsterdam gekozen. Dat er hoog bezoek is goed te merken bij het Hilton Hotel, het Amstel Hotel en het Okura Hotel. Onder het internationaal bezoek zijn ook veel vliegtuigspotters die ondanks het cameraverbod in heel Haarlemmermeer toch een glimp van hun favoriete regeringstoestel proberen te vangen. Oh, it's been a very interesting couple of days so far. I've enjoyed it. The only problem is there's a weather. You know. But not the view. Can you see the planes? Oh yeah. We're hoping to see quite a few in the next couple of days. Anyway, yes. Brazilian, Russian, some we don't know what countries. They say 52 heads of state. Tomorrow morning, Air Force One. Yes. Are you waiting for that one? No, too common. You don't want to see it? No, I've seen plenty of times. Been in Dublin several times. No, the more interesting ones.